allemaal van harte welkom in deze ovende film. Heb ik gezegd dat die druig blijven. Van verschillende dagen. Ik ontdragen naar de Clarisse. Ik heb er wat fout gedragen. Ze hebben allemaal de geel verf, ze kunnen niet weten. Dus we zullen ons moeten afwachten wat het gebeurt. Dus van harte welkom in deze avond in film. Ze weten het weet van andere jaren. We komen even nog dat we zijn. En als we dan alle keer over dan gaan we zijn, gaan ze dan alle keer over naar de cinema. Dan kozen we een mastgeld. En ze zegt niet gegarandeerd dat je gaat lachen. Eén zegt gegarandeerd dat je gaat lachen. En ik hoop dat je stream goed ontvangt. Want we komen rond met onze programma. En we hebben deze jaar niet op een fraai gezien. Het is een luxe. Het is kleurencafetuur van voor en van achteren. Er staan Oostelijkers in, verstrakt niet te zingen. Er staan er wat sponsors in, gelijk Pipo. Als je denkt, moest ik ooit melk verkopen. Of van Mechelen had ik zo toe het lachen. Dus, ik hoop dat je ons goed ontvangt. Laat ons zo'n akkoord maken. We doen vandaag een stille collecte. Dat wil zeggen, we willen niks uren vallen van hetgeen wat je gooit. En een goeie rood, die rossen, aan tegen toren aan, zodat je midden meer te zitten. Bedankt en tot straks. Goedenavond allemaal, goedenavond film. Goedenavond. Al 17 jaar zijn we bezig, dus onze puberteit is bekend voorbij. En deze jaar is wel een speciaal jaar, dat is zeggen, het is zover een speciaal jaar, dat we een onderwerp hebben hoe heel de show een beetje show, we staan aan een stekenstuk, is rondop gebouwd. En dat is namelijk iets wat 50 jaar geleden gebeurd is. Namelijk 9 december 1975. Is iemand die weet wat toen gebeurd is? De brand in de tuin. Dat is heel goed, de brand in de tuin, ja. De abdijtuin is toen geweest. Ja, ja. Dus we hebben het daar rond en wat dan weer? Je toch dat stuk van de brand spelen? Ja, maar straks. Nee, een beetje de aankondiging. Maar straks spelen we dat. Ja, nog niet. Nee, wacht even. Wacht even. Wat? Wat zijn de vee? Zonder werk, vuurt op goed en sterk, dan is nog een job voorop. Wees van Tippel wachten, door lange nachten, maar gewoon een toffe ploeg. Voor de brandweer, voor het dik kostuum, voor de brandweer, dus tot je dik het grootste vuur, voor de brandweer, hoe is het goed temperatuur, voor de brandweer, voor de brandweer, voor de brandweer, door moutjes spuiten we een slang, voor de brandweer, door moutjes brengen we een kang, voor de brandweer, maar hier naar voren zijn we weer bang, voor de brandweer, voor de brandweer. Weg komt Piet, kom bij de mannen met de grote lier. Weg komt Piet, kom nou blussen, plezier. Weg komt Piet, kom bij de mannen met de grote lier. Weg komt Piet, kom nou blussen, plezier. Spreekt naar de doos, aan de botelkern. Luistert naar ons echt gebeurd verhaal. We brengen het beschwoon en we volgen keer, al maken we van verder wat kapot.
een vertrekselterrein, als dat dan hier door nog. Spits naar Marurura, want de traan is gezet nog. Spreid naar de oog, op de Polderkerk, luistert nou ons echtgebeurd verhaal. We brengen het pensioen en we vallen ger, al mogen we van Tirtel wat kapot. Een vertrekselterrein, een stad van hier door nog. Vis naar Marurura, want een traan is deze nog. Ja! Een televisie natuurlijk. Ja. Het is goed dat we weer van verleden al Bol TV hebben. En dat ging vrij goed. We hebben zelfs meer kijkers dan FC de Kampioenen. Maar ja, dat is nou moeilijk en ik moet dan even opzetten. En dan kun je de nieuwslezer. Ik ben erg technisch. Ik denk dat ik zo zeg. Oké. Ja. Oké, zo. Doe ik zeg hem nog die knop rechts van onder, het geluid, en vergeet dat altijd. Hè. Goedenavond, beste kijkers. Boddel TV Nieuws. We beginnen het nieuws vandaag bij een Vos nieuwsbericht van de stad Sint-Truiden. Natuurlijk, van hoe kan de anders komen de stad Sint-Truiden weer onder het nieuws. De buurtbewoners van de Grote Merk hebben een klacht ingediend. Ze denken dat er te weinig overlast is op de Grote Merk. Ze willen meer festiviteiten, meer activiteit. En na hebben we onze reporter live ter plaatse op de Grote Merk, Kathleen. Hallo, Kathleen. Hallo. Luc? Ja, hallo. Ben ik gebeld? Ja, je zit in antenne. Oké. Goedenavond, beste kijkers. Goedenavond, Luc. Ze stoppen naar de Grote Merk. Wat gebeurt er toch? Ja. Ik sta op de Grote Merk en zoals je kunt zien, is er nog niet te veel te beleven, maar dat ging veranderen. Ja, en wat die door, zo gezegd, allemaal veranderen? Wel, het stadsbestuur heeft beslist dat er niet alleen een Lady City Day gedaan wordt, maar ook een Men City Day, een genderneutrale City Day en een aanwijven City Day. Ja. Oh, ja, dat zijn 3 extra nieuwe activiteiten, maar dat zijn nog super Oh, andere. momentje, ik zie dat toch maar juist een toevallige voorbijganger. Meneer, een toevallige voorbijganger, mag ik op een vreugde stellen. Zeker, dames. Wat vind je ervan dat er na een mens City Day gedaan wordt? Maar dat wordt ook tijd, hè. Amai, het is allemaal voor de vrouwen centraal. En velingsmannen, die hebben ook iets voor te laten zien. Hola, beste kijkers, zet het goed. Schint dat een trein hier iets uit te laten zien? Ja, goed, ja, inderdaad. 3 extra activiteiten. Maar wat heb je daarna nog allemaal georganiseerd, Kathleen? Wel, het volgende wat op de lijst stond zijn de après-ski. Die is maar 1 keer per jaar en het stadsbestuur vindt dat te weinig. Dus snaap of geen snaap door geen après-ski plaatsvinden. Maar ze hebben beslist van chalets en skiliften te zetten op alle bergen van Sint-Truiden. In Sint-Truiden, Slaasberg, Steenaardberg, Pinberg, Zentelberg en Metsterenberg. Bovendien ging de muziekschool 10 gratis lessen jodelen geven.
is er, ja. Ja. Maar nog allemaal, er moet toch nog wat. Ja. Dat klopt vandaag. Dus hier toch Ja, al. weerlijk nog zo'n uit het lijn, maar Udemix. ja, de lijn is toch nog goed. Udemix, zo van achter in het land, toch? Allee, dat is goed. Wel, we kennen de pakjes, maar vroeger de midzomernachtfeesten zijn of horen. Wel, het is een wat klein op dat kleedpark. Dus het stadsbestuur heeft beslist dat ze dat doortrekken van het kleedpark Noordspijlof tot Onnaarhoven. En daar ging dan het Tomorrowland van Lassen. Ze zijn daar al bezig voor de stevig podium. Ja. Hallo, ja. Ik zie hem, maar had ook een toevallige voorbijganger. Hoe dacht we dan? Dat we toevallige voorbijganger. Wat heb je op vreugd gestaan? Wat vind je ervan? Nadat de fonteinen geen water meer sluiten, dat door altijd fonteinen bier en wijn gieten. Oh, ik vind dat goed. Ik drink alles. Zet het goed, een heel content truimelske. Dat is beloofd, maar al dat volk hebben ze aan de parkings gedacht, dat leven. Parkings. Ja, er is inderdaad aan de parkings gedacht. En ze hebben eigenlijk een beetje gelet bij dat vroeger goed. Dus het moment dat hij festiviteiten kan beginnen, is door beslist dat je in alle stroten en nodenmerken moogt 3 dobbel en dik parkeren. Dat is het een maak. Die hebben de politie kan reclameren als de ene of de andere voor de spiegel van hun auto weer af te rijden. Zoals dat wel eens is gebeurd. Ja, goed, parkings, ja. Maar wij die daar volk aan het centruim binnen geraken, dan gaan toch een paar opstoppingen zijn. Diefstroot, Stiefstroot, Stapelstroot, Bussenstroot. Ja, Hajo Beekman die zijn werk hebben. Ja, en toch verkiest de stad om alles wat op de reer let te verwelkomen. Dus ook die naar voor een elektrische velo, of voor een elektrische step, of een elektrische auto, of op Jaap en Kerkdom. Je zegt welkom op de markt en aanvalende straten, gelijk dat zo school net. Ja. Gewoon allemaal binnen die fietsering na. Ja. Maar een treiniger ziet het soms wel eens vliegen, hè. Wat gebeurt er bij al wat vliegt? Wel, we hebben de droompoort natuurlijk. Hè. En in plaats dat alleen droom zijn, nee, er is dus beslist dat drones en luchtballonnen het heel jaar lang daar bestaan zijn. Is natuurlijk op het dag van de mensen en de beesten die we niet goed tegen kunnen. Wel, op het moment dat je ook geamputeerd voelt, wordt je door de vrijmerk en door staan dan gratis pendelbussen die ook naar de dorpen brengen die het wijdst afgelegen zijn van het centrum van de stad. En toen is het dan rustig. Maar toch nog iets belangrijks. Hebben ze heel de proclamatie, de kermis van Centruin, de trein hier die zo fel hield van zijn grote kermis zijn, toch is die weggevallen. De kermissen werden net aan de lijf, nee, dat niet doorgaan, maar ze zijn op een heel goede kaart gekomen. We weten dat ze daar op invallen stien en dat gerecht, dat vredegerecht al achterom al en veel minder of niet veel beter. En dan zijn er ook zo'n paar scholen die toch gesloten zijn. Dus ze hebben beslist van al die gebouwen van de één grote cirkel van. Ik zie in mijn ogen een toevallige voorbijganger. Ik dacht, maar dan toevallige voorbijganger. Dat hebben we dan. Wat vind je er nou van? Dat ze van de stad centraal de belevenisstad van Vlaanderen willen maken. Wilt dat zeggen nog meer lawaai dan? Nog heel veel meer lawaai te maken. Vind je dat niet erg? Ik ben toch te hoef, madame? Ze uit, beste mensen, alweer een heel gelukkig truimeltje. Dank u wel, Kathleen, voor dat live verslag. Kijk, het is het einde van de nieuwsuitzending. We begonnen bij een belangrijk bericht. Dank u. Ja, Kathleen, dank u wel nog eens. We begonnen daar bij een heel belangrijk bericht van de stad Centruin. Je ziet het
dat Guido Pruisen dus met 1 stap liggen stadscentraal. Ik wens ook nog een goede avond en tot de volgende nieuwsuitzending. Die